We wonen in een rijk land, maar in ons land is rijkdom oneerlijk verdeeld. Dat heet scheefgroei. Een van de oorzaken is ons belastingssysteem. Dat kan eerlijker. Als FNV hebben we twee belangrijke uitgangspunten voor ons belastingssysteem. 1. Het moet niet uitmaken hoe je je geld verdient, of je dat nu doet door te werken en loon te krijgen, of dat je dat doet door je geld voor je te laten werken. En 2. De sterkste schouders moeten de zwaarste lasten dragen. Ik zal je een voorbeeld geven. Stel, iemand heeft heel erg veel aandelen en krijgt daar inkomsten uit. Dat heet dividend. Dan betaalt hij daar weinig belasting over. Minder dan over loon dat je verdient door te werken. Over dividend betaal je ongeveer 11% belasting en over je loon betaal je minimaal 37% belasting. Dat is natuurlijk niet eerlijk, maar dat is niet het enige. Bedrijven betalen verhoudingsgewijs over iedere euro winst ook weinig belasting. De afgelopen decennia is de winstbelasting alleen maar gedaald. En dat is natuurlijk gek. Zeker als je bedenkt dat deze vermogende mensen en bedrijven ook gewoon gebruik maken van al het goede dat ons land te bieden heeft. Dat moet natuurlijk anders. Als FNV willen wij een eerlijk belastingstelsel en daarvoor moeten in ieder geval twee dingen gebeuren. 1. De vermogensbelasting moet eerlijker. Belast dus alle inkomsten uit vermogen en vermogensgroei evenveel als inkomsten uit arbeid. Dus hoe je je geld ook verdient, je betaalt altijd hetzelfde percentage belasting. En hoe meer je verdient, hoe hoger dat percentage is. 2. Volg daarnaast de winstbelasting voor bedrijven naar het oude niveau van 35%. En die twee maatregelen hebben ook twee voordelen. Iedereen betaalt evenveel belasting, dat is wel zo eerlijk. En we kunnen alles wat we nodig hebben om in ons land goed te kunnen leven en wonen, op orde houden. Denk bijvoorbeeld aan onze zorg, ons openbaar vervoer, onze veiligheidsdiensten en onze sociale zekerheid. Nu hoor ik je natuurlijk zeggen, top, maar hoe gaan we dat aanpakken? Dat kan alleen maar samen. Door samen de druk op onze politici op te voeren en ervoor te zorgen dat ons belastingssysteem eerlijker wordt. Dus vind jij dat dit anders moet en wil je daarvoor inzetten? Lees dan onze belastingvisie op onze website, sluit je aan en word lid van de FNV. Samen staan we sterker, samen zijn we onverslaanbaar.